grote verhaal van de reiziger uit Siederpen naar Joost van Histelen. Altri libre! Hij is vertrokken uit Gent of uit Zuidorp. Op zijn Bourgondisch. Een kar vol met kleding, chic, mooie schoenen. Hij had zelfs kippen had hij meegenomen, kiekens, duiven. Maar ook matrassen, lakens, afijn, luxe kan hij. Zo ging hij op reis. En dan ging hij eerst naar Keulen. En toen hij in Keulen kwam, kwam hij in het bisdom. En toen kwam hij een boekje tegen. En dat heeft zijn reis wel grotendeels bepaald. Kwam hij een boekje tegen en hij weer ingeschreven over een rijk achter de moslimlanden. En daar heerste een pater Johannes. Pater Jan heette die. En die besloot toen in Keulen om daar naartoe te gaan. Hij gaat op reis. Eerst gaat hij naar Rome toe om geloofsbrieven. Want die had je nodig om Jeruzalem binnen te kunnen komen als vredelievend. Daar komen de feiten op neer. Hij gaat eerst naar Rome en dan gaat hij terug met die brieven naar Venetië en daar scheept hij in. Dan vaart hij met zijn schip over de Adriatische Zee richting Corfu. Dus de oostkust van de zee. Dan vaart hij naar Corfu. En dan doen ze wat vers drinkwater en proviant aan boord. En dan varen ze verder. En dan komen ze waarschijnlijk hier in Cyprus, maar of die daar aan wal geweest is, dat is niet bekend. En varen verder als één stuk om de Rode Zee door en vaart hij hier naar Tripoli. Tripoli vergis je niet met deze Tripoli. Want dit is Tripoli in Libië en dit is Tripoli in Libanon. Dit zou wel beter bekend wezen, Aleppo. Dat is inmiddels wel bekend. Kom in Tripoli, dan willen ze over land naar Jeruzalem. En dat lukt niet, omdat er hier ook allemaal grijs geweld is. En dan gaan ze hem hier toch over zee en dan komen ze aan in Jaffa. En Jaffa, dat is nu Tel Aviv. En dan gaan ze hem in een caravan trekken ze door een stukje woestijn hier zo. En dan komen ze uiteindelijk in Jeruzalem op Palmzondag 1483. Hij doet hier een rondreis met zijn metgezel, en er waren nog 3 edelen bij. En die waren een beetje beu en die zeiden toen ze terug waren in Jeruzalem, Joost, we gaan terug naar huis. Maar Joost die dacht nog steeds aan die Pape Jan. Dus die ging niet mee. Dus die edelen gingen naar huis en Joost ging samen met zijn vriend Jan van Quisthout naar Caïro. In Caïro ontmoette hij een paar zakenmensen en een dokter die handelde in medicijnen. Doen ze hier een trip door Egypte, komen dan na een paar weken terug en dan terug naar Alexandrië. En Alexandrië doet dus een voorbereiding, dat heeft 6 weken geduurd. Doet dus een voorbereiding om een tocht te gaan maken, helemaal naar het einde van de Rode Zee. Ik heb dit niet op kunnen zetten, want ik heb een kaart aan zoeken geweest waar zowel Gent en de Rode Zee op zal liggen, maar ik heb een keuze gemaakt. Maar ik ga daar naartoe en dan wordt hij gevangen genomen. Dan komt hij dus in de stad Aden en dan vraagt er een geestelijke van, hoe heb je het lef om hier te komen? Maar Joost had veel lef. Wat is hier veel te gevaarlijk voor je? Uiteindelijk worden ze allemaal gevangen genomen en worden ze opgesloten. Hij koopt zich vrij met 100 gouden ducaten, want Joost was bemiddeld hoor. Zijn eigen vrij met 100 gouden ducaten en dan heeft hij de leider van die stad weggezegd, je mag niet naar Pavian, je moet terug, weg uit het gebied. En dat heeft hij gedaan. Is hij teruggekomen naar Alexandrië, dus dat is allemaal bij elkaar zo'n per schip, even kijken, 4200 kilometer, voor niks. Maar er gebeurt nog meer. Dan komt hij op een gegeven moment terug aan Alexandrië, vaart hij met een schip, gaat hij terug. Is die bedoeling is Beirut, eigenlijk Damascus, maar dan komt hij met een zware storm, komt hij hier op Cyprus terecht en dan ben je maanden mensen kwijt. Dus dan zijn ze wel een beetje moe geweest en veel schade had en zo. Opnieuw komen ze dan toch op een gegeven moment weer terug in Tripoli, komen ze in Damascus. In Damascus wordt er in zijn pensioen wordt er 's avonds geschoten door Arabieren. Die man die eerlijk, als je die verhaal leest van hem, die heeft echt zwarte sneeuw gezien. En toch elke keer de moed om verder te gaan. Hij maakt dan ook weer plannen. Kan ik niet zo naar Pavian, dan doe ik het zo. Zo simpel is het. Nou, je hebt het geweten, hij is hier vertrokken en op dit stukje heeft hij meer dan 1,5 jaar gedaan. En 1,5 jaar terug, bij wijze van spreken. Maar dat is uiteindelijk toch wel een beetje meegevallen, maar in ieder geval dat is een hele zware tocht voor hem geweest. Hij kwam op een gegeven moment hier in Tabri. En dat is ten noorden van Iran, huidige Iran. En toen kwam die caravan tegen, dan zei ze, beste man, stop er nou eens mee, ga terug, want als je uit dit gebied komt, wat overleef je niet. En dat heeft hij aangenomen. Is hij teruggegaan, terug naar Tripoli hier zo, is hij ingescheept en dan heeft hij hier heel de kust helemaal langs gevaren. Hij wou zoveel mogelijk zien.
de kust aangevaren, komt hij nog eventjes terug. En dan komt hij verder en dan had hij op zo'n blaadje staan Constantinopel, Istanbul. Daar wou hij naartoe. Maar toen hij de Bosporus invoer, kwam er ook weer schepen tegen en die zeggen van het is daar zo gewelddadig, doet het niet, maar je had het niet redden. S'avonds ligt hij aan de kant van de Bosporus en dan gaat hij aan de wal om een eentje te lopen en dan ziet hij een hele veld met mooie bloemetjes staan. En dat was Boekweit. En daar ging hij naartoe en dan wreef hij erover en dan vielen die zaadjes eruit. En die duwde hij in zijn boek, in zijn notitieboek. En die heeft hij meegenomen naar Zuidorpen. Vandaar die Boekweit in het gemeentewapen van Zuidorpen.